Kun je kort vertellen wie je bent? Mijn naam is Sergio van der Pluijm. Ik ben trainer en coach. En ik ga in dit filmpje iets vertellen over motiverende gespreksvoering. Wat is dat dan? Het is een interactiestijl die de autonomie van mensen respecteert. Die uitgaat van samenwerking. En die motivatie vooral probeert te ontlokken in plaats van op te leggen. En hoe werkt dat dan? Er is een mooie uitspraak van Blaise Pascal in de 17e eeuw. Die zei van, mensen veranderen niet door wat, wat anderen zeggen, maar door wat ze zichzelf horen zeggen in reactie op anderen. Beetje vrij vertaald. En dat werkt zo. Motiverende gespreksvoering gaat ervan uit dat eigenlijk iedereen die in een veranderproces zit, dat die op de een of andere manier ambivalent is. En dat kan je helder maken door te denken aan een tekenfilm waar je een engeltje en een duiveltje op de schouders ziet zitten van een personage. En zo werkt het bij mensen in verandering ook. Het engeltje pleit voor verandering. Die zegt van, verander nu maar en stop maar met die lastige gewoonte, want dat is beter voor je gezondheid of voor je dierbaren, de mensen om je heen. Of voor de maatschappij of wat dan ook. En het duiveltje zegt van, nee, ga door, het is lekker en het is makkelijk. En geen zorgen voor de dag van morgen. En je leeft in het nu en doe maar lekker waar je zin in hebt. En mensen twijfelen daar als het ware tussen. En als je als hulpverlener of coach gaat proberen om druk uit te oefenen op de cliënt en heel erg aan de kant van het engeltje gaat staan, ja, dan werkt als een wipwap. Dan gaat de cliënt gaat aan de kant van het duiveltje staan. En terwijl hij zichzelf dat hoort zeggen, overtuigt hij zichzelf eigenlijk van dat hij toch maar liever niet wil veranderen. Nou, wat motiverende gespreksvoering doet, die probeert eigenlijk een open, oordeelsvrije ruimte te scheppen, waarin zowel het engeltje als het duiveltje aan bod mogen komen. En dat is voor cliënten heel prettig om over beide kanten te mogen vertellen. En naarmate het proces vordert, ga je als hulpverlener of coach toch steeds meer het engeltje aan het woord laten. Maar dan zegt de cliënt het zelf. En je gaat op een gegeven moment vragen naar, wat zijn nou eigenlijk jouw waarden in het leven? Wie wil je zijn diep in je hart? Waar droom je van als kind? Hoe zie je de toekomst? En dan zie je heel vaak dat langzaam maar zeker de balans doorslaat naar het engeltje. Dat de cliënt daadwerkelijk verandert. Maar omdat hij er zelf voor kiest. En op zijn eigen manier. En dat blijkt heel effectief te zijn. Ja. En hoe is dat ooit ontstaan? Het is ontwikkeld door Steve Miller Bill Miller en Steve Wolnick. En dat waren leerlingen van Carl Rogers, die de client-centered therapy heeft ontwikkeld. En wat ze eigenlijk hebben gedaan is, zijn gesprekstechnieken hebben ze van hem geleend, want die zijn heel effectief. En het belang van empathie tonen aan de cliënt. En dat hebben ze directief gemaakt. Dus van non-directief naar directief. Bill Miller heeft dat in het begin ontdekt in het werken met alcoholverslaafden. En je kunt je voorstellen, ja, die krijg je niet zomaar in verandering. Dus dan moet je wel degelijk een duidelijke richting hebben. Dus dat is wat ze hebben aangebracht. Client-centered gesprekstechnieken, maar met focus. En die focus bepaalden ze samen met de cliënt. Dat blijkt dus te werken. Inmiddels is uit honderden onderzoeken gebleken hoe effectief het is. En is het echt de wereld aan het veroveren. Letterlijk van noord tot zuid en oost tot west. Zoals ik zei, het is begonnen in de verslavingshulpverlening, maar inmiddels worden toegepast in lichamelijke gezondheidszorg. Steeds meer artsen worden erin opgeleid. Geestelijke gezondheidszorg, jeugdzorg, reclassering, coaching, organisatieontwikkeling, ontwikkelingswerk, voorlichting, dat zo gek niet bedenken. Het is heel populair geworden. Dus het is ook voor heel veel doelgroepen geschikt als ik dat zo begrijp. Klopt, ja. Maar om een idee te geven waar het met name voor geschikt is, dan zou ik zeggen mensen die min of meer gedwongen in een verandertraject zitten. Of dat nou is doordat de arts zegt dat het beter voor ze is, of de werkgever, of de ambtenaar van de reclassering, of van de jeugdzorg, dat maakt eigenlijk niet uit. Maar mensen die dus aan de ene kant heus wel beseffen dat ze moeten veranderen, maar nog niet zo goed weten of ze het wel kunnen ook. En of ze er klaar voor zijn.
en of het ook wel kan op hun voorwaarden. En nou, door met een motiverende gespreksvoerder in gesprek te zijn, ontdekken ze vaak, komen ze uit bij dat stukje van binnen wat wel degelijk wil veranderen en dat daar ook vertrouwen in heeft. En dan ja, volgt verandering niet vanzelf natuurlijk, maar wie volgt dan? Dat in het kort. Dankjewel. Ja.